Slot Maurice. Hoe letterlijk moeten we dit nemen? Ja, dat drijven we maar wel rum, hè. Maar ja, de post die open. Op goed geluk dan maar. Mogen we even op bezoek komen? Ja, zeker. Ja? Ik doe al dat ik wat huurde. Goedemiddag samen. Wat zeg je? Zeg je voor zo'n een fles bier hier hebben gemaakt. Een fles bier? Ja. Oh, vrijdagmiddagborrel. Dat is beter voor dit, er zit niks in. Nou, Dat heb ik het wijn nodig gestopt. ja, we reden hier toch langs en toen zogen we door een paar uiteken stonden en er stond hier een voetelfiets voor de deur. Ja. Toen dachten we, ja, dan moet er volk zien. Oh ja, je zou het niet volk. Is dit trainen, oefenen? Die ken je met de show dat we getraind. Die scholen van de kinderrolassen, de wat oefenen. Maar die kinderen, die zijn naar de weg. Ja. Dat is wel jammer. Ja, Hebben die net gemist? normaal wegen zitten die altijd hier. Die komen in de vriendenmiddag, komen die gewoon niet even. Ja. Fanatiek. Een uur of Nou, dat zo. heb ik. En met hoeveel woorden die? 17 hadden we al geteld, worden er nu gekomen. Die komen vrijwillig dan uit zijn eigen, hè. Die hoeven niet van de school uit te komen. Ja. Die komen van de school, komen die stonden er dus. Hey, Ja, dat is wel magnifiek. is dat dan een soort van... Oefening. ja, maar is dat ook een ideale opstap richting lid van de schutterij Weren? Uiteindelijk. Ja. Oh, ja, dat was dat het, proberen we dan, maar ja, of dat lukt, dat is het tweede zet. Maar ja, daar kan ze van tevoren toch niks van zeggen. Dan zijn er die best wel blijven. Ja, er zijn nog even goed een paar die wordt dan even goed nog beetje, maar ja, als de ooiers dan hebben die kinderen ook Heb je beetje maar meer. mee? Ja. En misschien, oh, op dat klein keertje Ja, schieten. maar- Oh, nou, Belkes. Oh, wat leuk. We zijn nooit weer Geweldig. op de bekadering zitten. Ja, ja. Even nou nu. Ja, dat is maar nu dan. Hè. Ja, te gek. Ja, je mag wel eens een keer zitten. Serieus? Ja, zeker. Dit is Winbuks, hè? Ah, ja, dat is Oh, Winbuks. Maak jezelf maar niet belachelijk, hè. Nee, dat maakt het niet. In de midden erin haal je, dan op dat wil ik er raak te doen. Ik kan altijd zeggen dat ik mijn lenzen niet in heb vandaag. Is die al gelaaien? Nee, we zijn best wel links of rechts. Ik ben rechts. Ja, dat kun je gewoon doen. Oh, want? Nou, links zie je. Oh, wacht, is die gelaaien? Nee. Oh, dat is niet. Kijk, Die dat man ding- dit dat kon ding je staat man naar op de en vat dan- Ik schieten. moet nog een keuletje pakken, dus. Ah, oké. Oh, dat oh, een keul ook in. Wat is op elkaar nog een puntje, dat is Mooie makkelijker. Hè? puntjes, bovenaan beginnen. Kijk maar, zeer goed. Laat ik een zeer goed. Ik schiet toch op het bulk, hè? Pak het iemand op een nak. Op het nak. Ja, zeg die shower aan. Ja. Ah ja. Ja. Zitten we een keer hoger. Dus. Ja, maar nou zin ik niks meer, want ik heb mijn hand voor de... Oh, zo. Ja, een lompe bies was geen leren. Ja. Kijk, die sla je hem in het schuurt. Oh, ja. Zonder keugeltje, hè. Ja. Je kunt ze zien wie sneller er afkijkt. Oké. Als we dat trekt te komen, dan gebeurt er eens niks. Dat is alles. Nu doe ik een keugeltje erin. Oké. Oh, ze nou de kraag geschot, dat weet ik niet, hè. Nee, jullie zijn er Nee, niet nou zo. geen keugeltje. Nu pak ze dat, met dat ringetje fijn. Het puntje precies in dat ringetje, hè. Oké. Bovenaan beginnen, hè. Ja, maar voor mij goed zwijgen, dus die zijn niet door. Ik weet niet hoe ze geschoten hebben, maar er is niks gevallen. Ja, dat moet zo nog lukken. Spelregels zijn gewoon 3 keer zeer. Het is nu te lachen. Hé, 3 keer. Oh ja, Ja? 3 keer zeer. Oké. Oké, nou gewoon ik... nou ben ik warm. Doe wezen voor de woers. Alles is fijn stil. Hey, Ah, goeie bal. dat wordt er al, hè. Ook niet in beeld. Oh, dan krijg je nog een keer. Ja, kies maken van die gled. Ingelet. Dat moet. Oké. Oh, nou zit de druk erop, hè. Gewoon doen of niks aan de hand is.
Is dat normaal dat ding zo wanneer je hier? Nee, dat de wind. En er wordt trachters tussen. Hey! Voor zeggen bloze bord, dat ding. Aangenomen, hè? Ja. Waar moet ik tekenen? Hier, dat blijft. Ja, maar dan zeker. Meer de sturen, maar dan deed alweer. Ja. Ja, de eerste jaar, ik heb het met een oude oorlogsmond wat ik hier heb. Hè. Is het Dus, nog moeilijk? Is niet moeilijk, hè? nee, Als het nog stil is, hè? ja. Ja. Kijk, en dat is het heel leer. Als er de boven met het kort Al dus zo'n OLS winnen, dat stelt eigenlijk niet zo veel voor. voor. Zijn we dan een keer dus het zo af? Het Urbanus alles de mooie Limburger gewonnen. Ja, maar dat is toch niet lang geleden. 36 was het. Dat van hem met. Al ben je nog 100 jaar geleden. In 6 Maar ja. en 38? 6 of 38. 6 of 38? Oké. In 26 en 34. Oh, dat is wel inderdaad. We hebben in 27 en 34 georganiseerd. 27 worden het op hier, 33 waren we. Oké. Nee, drinken. Ja, nou we er toch zien. Ja, dat zijn wel eens geweest. Ja, lekker. We zijn toch wel al Nee, een dat keer test of gekocht. 6, 7 in mijn carrière dat we bij de eerste 10 horen. Ja, dat is wel lekker geweest. Minus, er is een discussie. Kinderrooien doen we 2 6. Nee, in Stramrooi wordt dat. Dus kinderrooien is toen gewonnen. In Stramprooi. In Stramrooi Ziet je tweede geworden. zijn we tweede geworden. En nu hebben we gekabeld met die van kinderrooien. Die hebben die van kinderrooien, die hebben toen gewonnen. En Giel wordt degene die het laatste schot miste? Nee, Oh. is helaas is er niet meer erbij bij de vereniging. Oké. Die schoot De lijfwaarde. een lijfwaardig, die schoot een mes. Maar die worden ook bij het 6 dan, die eerste 6 dan. Oh, dan ben je zo niet gekomen, hè? Ja, die weet Ja, ik dat ook. wordt een spannend. Dat wordt spannend, ja. Ja, dat wordt ook echt spannend. Ik probeer me Want te... die van Kinderhooi die schoten allemaal, en die allemaal met een stekje vinden die bultjes op die hè. En die van ons die komen allemaal perfect. En net dat één bultje, kaalmes. Ja. Ja, die wordt sloes hè. En Die worden die van Kinderhooi gewonnen. En die... Ja, Ja, dat is een afgelopen. Ik kan het me niet voorstellen wat er dan door de Heer giet als zesde alziende. Probeert je dat nog eens onder woorden te brengen? Wat gebeurt er dan met die? Dat is een missions. Als een van u dan... En Ja, dan- de kent hem winnen en dan schuurt er één en schuurt mis en de worst wedden. Wat gebeurt er dan met die? Ja, dan moesten de man met rusten. Dan troosten ze maar dat er een geest in het beste kind zijn met hem gaan drinken, dat er een beetje alcohol kreeg, want dan heeft er nog niet veel gehad voor het eten. En dan komt hij weer op zijn stellen. Ja, dan moest hij een beetje begeleiden. En is het tegenover nog goed met hem gekomen? Of is Ja, dat is goed met hem Ja? gekomen, ja. Ja, maar we hadden nooit meer durven zitten eigenlijk op een ooie Limburg. Dat is gek, hè. Nee, nooit meer gezoten op een huip. Nee, nooit meer zo hard. Nee, nooit meer gezoten op een ooie Limburg. Misschien omdat hij doog van ik wil nooit meer in die situatie Nee, terechtkomen. daar wil er niet meer terechtkomen. Ja. Ja, geweldig. Dankjewel. Ja, eigenlijk. Goh, oh, hey, jongens, dit moeten we onthalen. Ja. Urbanus in Molfort, dus het is een goed koffieadres. Ja. Dankjewel. Hey, Als je naar morgen komt afgelopen morgen, ga je kun je in Google zitten. Ja. Ja, Met die postmorgen. koningsvogels zitten hoor. dat is altijd bij jou gepoostmondig. Ja. Komen nog die koningen Die anderen allemaal. Ja. Maar dat is dan... Ja, door. Is dat dan ook zo wie wij net geschoten hebben? Nee. Dat is om te Ja. Toen zitten ze op die platen. Vroeger zo op een auto voor. Ja. Dus wat zit er dan de afbeelding van de vogel in? De vogel. Ja. En dan moet er een ring. Een zwarte ring heb ik weer gemaakt. En dan zitten we dan gewoon. Zeg maar, we gaan en tot de vogel goed. Ja, ja. En, Ja, dat is heel zo. en waarom twee? Ja, we hebben de grote koning dus gewoon, de koning wordt met een optocht. Ja. En we hebben nog een kleine vogel. Dat zijn gewoon de steunende leden en de vrouwen. We hebben nog een klein voor de mus, met de windbuks, voor de jeugd. En dan hebben we dus ook 3 vogeltjes eigenlijk.
Hey, en wie is er koning? Dat wordt vorig jaar ook kunnen. Dat moet je ergens bij Oh, jou. Dat is Frank, al nee. natuurlijk. Dat is geen foto van de bier. Dat ben ik, dat wordt ik geloof een 96 of zo. Zuid de bier, minus rechts. Nee, daar honger. Oh ja. Jongens, weet dat. Ik stond door. Oh, dat is 1987. En ik in 77. Hey, maar de vorig jaar koning was, is dit jaar ook weer Ja hoor, koning. de heeft toch gevolgd dat gelukt dat het weer dat die plaat roet schoot. En wanneer ben je keizer? Als je 3 keer geschoten hebt. Moet dat ook achter elkaar zien? Achter elkaar. Ja. 5 keer in die Of in carrière. carrière. Maar wij sinds nu, dus het feitelijk nog weer 5 jaar keizer. Ja, dat wordt nu Ja. keizer is het al 5 keer de vogel afgeschoten. Alles bijeen. En toevallig ook nog de laatste 3 keer achterin. En nu hebben ze tegenwoordig hebben ze wel het geluk